Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is de politieke leider van de SP in Friesland, Michiel Schrier. Het waren tamelijk desastreuze verkiezingen van de SP. In Friesland rekken de partij meer dan de helft van zijn provinciale zitten kwijt. Hebben de SP-stemmers massaal de oerstap naar het Forum voor Democratie maken. En als dat zo is, hoe krijgt de SP die stemmers waarom? Ze weten helemaal niet waar het hier over gaat. Ja, nee, maar prima, maar dan gaan wij volgende keer ook een verkiezingsprogramma maken dat iedereen in Friesland geen belasting meer hoeft te betalen. En dat gaan we gewoon regelen. Dat hij al hier zijn. Michiel Schrier, van harte welkom in het Politbureau. Je bent een lilk, hè, jongens? Ja, ik was teleurgesteld en kwaad inderdaad die avond. Ja. Op jezelf? Nee, niet op mezelf. Op je kiezers? Ook niet. Die maken gewoon een keuze. En ik denk dat wij op een andere manier misschien onze standpunten over hadden kunnen brengen en moeten brengen. Dat het duidelijker helder was geweest. Maar waar ben je nou lulk eigenlijk? Nou, je bent teleurgesteld. Hè? En het is gewoon, als je zo'n partij ziet die eigenlijk helemaal geen campagne heeft gevoerd. Het Forum voor Democratie heet het. Ja, Forum voor Democratie. En eigenlijk alleen maar op landelijke thema's hier dan op die manier zoveel stemmen kan binnenhalen. Ja, dan maak je dat wel kwaad gewoon. Ja. Precies, je hint op een andere manier dwang kan de standpunt van de SP naar voren brengen. Hoe dan? Nou, kijk, we hebben de partijraad ook gehad. Hè, en de afgelopen zaterdag hebben we ook besproken van hoe kunnen we dit gaan doen. Hè. En ja, soms waren we toch wat genuanceerd misschien in onze standpunten. Je bent voor de klimaatwet, maar tegen het klimaatakkoord. En ja, mensen snappen het ook niet meer. We moeten heldere boodschappen hebben, maar ook boodschappen voor de mensen waar we voor staan. En die moeten we goed overbrengen. Dat is landelijk zelf, wat je op de partij hier zijn. Hè? Maar viel het ook een beetje als oudstraffen van jou hier in het college in Friesland? Nou, zo zie ik het niet. Als je kijkt, landelijk kijkt, van overal waar we of in het college hebben gezeten of niet in het college hebben gezeten. Deze tendentie was gewoon in heel Nederland zichtbaar. Dat je gewoon de helft van de SP eraf is gegaan. En de vorm van democratie gestegen is. Zelfs in een gebied als Oost-Groningen, waar de gaswinning is. Nou, daar hebben we ook heel veel verloren als SP. Nota bene aan een partij die al het gas uit de bodem wil gaan halen. Ja, dan... Ja, je hebt jou de deputaire was hier in Friesland. De SP heeft dus jou die mij draait onder de knoppen van de provincie. Het dat je niks opleveren als SP? Nou, kijk, dat is de vraag wat ik net ook al zei. Van dat is waarschijnlijk niet waarop mensen hebben gestemd. Of wat wij hier in de provincie hebben gedaan. En, maar even los van het stem, het het je wat opleveren? Wat kritisch zeggen naar de oude fjouwer hier. Als bestuurder ben ik gewoon mezelf gebleven. En ik heb mezelf op de SP-manier heb ik de thema's die ik had over klimaat, over milieu, heb ik op mijn manier opgepakt. En dat heb ik volgens mij heel goed gedaan. Wat is je belangrijkste verdienste, zeg maar even zeggen? Nou, dat je toch wel vooral dat contact houdt met onze inwoners. Hè. Je doet eigenlijk alles voor de inwoners van Friesland. Je doet het niet voor bedrijven, je doet het niet voor andere mensen. Maar je bent primair zit je daar voor onze inwoners van Friesland. En als je kijkt naar die energietransitie, dat mensen dat zelf gaan doen en dat je dat op een goede manier kan ondersteunen, dat is hartstikke mooi. Of als je ook de afvaloven, waar we ook heel veel problemen mee hebben gehad. Als je daar toch blijft luisteren naar de mensen. Je doet het niet altijd goed, dat zal vast, omdat je ook in een bepaalde rol zit. Maar als je wel open blijft staan voor die mensen en het geluid daarvan. Ik denk dat je het dan goed als bestuurder doet. Maar als je naar die afvaloven, de restaf energiecentrale in Haas. Je hebt hier als SP in de oppositie toch wel wat een scherper lood litten als nou in het college. En jou als deputaire, jou wie vaak ik toch wel wat op de procedures en... Nee, voor activistische west dat je in de oppositie zit in. Ja, maar kijk, we wonen wel in een land met wet en regelgeving. Hè? En als je in de oppositie zit, dan kan je veel meer de grenzen opzoeken van die wet en regelgeving. Maar als je bestuurder bent, dan heb je daar wel mee te dealen. Niet aan de les voor jou zo nou en dan om bestuurder te wezen, dat je dus toch in de molen praten moesten? Dat is geen last, want dan probeer je nog steeds de dingen die je doet op een zo goed mogelijke manier met de beste effecten voor onze inwoners probeer je dat te bereiken. Maar het is toch zo dat de toon van een bestuurder heel anders is als de toon van een oppositiepartij? Ja, dat is waar. Ja, hij heeft daar niks spiet van, want je zorgt de partij is nog halveerd in Friesland. Ja, maar nogmaals, dat komt niet omdat wij in het college hebben gezeten, is mijn mening. En dan denk je dat het geen enkele rol speelt. Hè? Dat mensen net teleursteld binnen in de SP, want die hier misschien dachten, maar een SP-deputaire die direct dicht. Ik neem maar dat is... Nogmaals, ik heb uitgelegd, we wonen in een land met wetten en regels. Hè? Ja. Dus daar ben je hem nou achterkomen eigenlijk? Nee, dat wisten we van tevoren ook al. Maar je kan wel kijken van hoe kan je wel zo ver mogelijk gaan om het zo goed mogelijk te maken voor mensen die om zo'n afgelopen heen wonen. Of om een mestverwerker heen wonen. Of om dat soort bedrijven. En ben je daarin geslagen? Nou, daar zijn we goed. Daar ben ik goed in geslaagd om de dialoog in ieder geval met de mensen aan te gaan. En ook te kijken van hoe kunnen we hun helpen met hun problemen, klachten die ze hebben. Hoe kun je daar ook het bedrijf daarop aanspreken, zodat het bedrijf beter zijn best gaat doen om die overlast te verkleinen.
Forum voor Democratie, of Forum, daar moeten we het toch helemaal hebben, want die hebben het heel goed in zitten. Ben je dat rechtstreeks van Jim, de stemmers van Jim hellen? Want Jim bent van 4 naar 12 gaan. Ja, ik denk dat wij waren vroeger ook de partij hè, die de middelvinger uitstak richting de gevestigde orde. En je ziet nou dat die door de New Kid on the Block is overgenomen, die rol. En dan moet je als SP weer gaan kijken van waar sta jij voor, wat zijn je kernwaarden. En die moet je weer duidelijker naar voren gaan brengen, zodat je dat die anti-establishment partij weer kan worden. Ook Dus dat wil je hem eigenlijk worden? Je wordt weer echt die linkse tomaatgooiende SP worden? Als je idealen wil bereiken, en dat is gewoon natuurlijk minder kapitalisten in deze wereld. En daar strijden we voor. Dat is een van onze kernwaarden. En als je dat wil doen, ja, dan moet je dat misschien weer vanuit een andere rol eerst doen. En dan moet je wel zo groot worden dat de volgende verkiezingen, dat je gewoon niet meer om je heen kunnen. En dat je dan je dromen en je idealen meer kan verwezenlijken. Maar is er wel plak van de SP eigenlijk nog in de toekomst? Want je staat al bekend als een vrij ouderwetse partij. Je lever ik een bepaald van je salaris in. PvdA wil ik meer op links, meer socialistische gezichten aan litten. Is er voor de SP nou wel toekomst? Ik denk dat die toekomst er zeker is. Want ik denk dat wij de enige partij heeft die de idealen zo ver doorvoert dat wij ook gewoon echt het systeem wat wij nu zien en dat wij dat onwenselijk vinden. Het geld wat regeert en mensen die achterblijven. Nou, daar willen we gewoon tegen vechten en dat kunnen wij heel goed. En daar hebben we hele goede mensen voor in de Tweede Kamer, maar ook in alle provincies en in alle gemeentes. En dat verhaal moeten we gewoon weer goed gaan vertellen. Ja, maar de conclusie van de verkiezingen, de provinciale verkiezingen, net alleen in Friesland, maar in heel Nederland, maar toch ik wijzen, dat er electoraal van de kiezers eigenlijk net zo volle belangstelling meer is voor wat de SP vasthield. Nou, misschien komt het ook omdat zij ons niet goed gehoord hebben of dat wij niet duidelijk genoeg verteld hebben wat het verhaal is en wat voor oplossing wij bedenken. Ja. Nou, wij hebben altijd kritiek, maar we proberen ook de oplossing te bedenken. En als je kijkt naar een partij van Forum voor Democratie, die heeft wel oplossingen, maar die zijn niet gebaseerd op feiten of andere zaken. En dan vraag ik me wel af, ja, zo'n partij zou ik zelf niet in willen zitten. Je hebt zelf, dus die 4 jaar deputaire was, die we nog steedlid. Ervan uitgaan dat je in de oppositie komt, want je zal net zo weer onskolen, denk ik. Maar 2 zitten. Nee, dat lijkt me heel moeilijk en dat heb ik ook gezegd tegen de verkenner van... Harry van der Molen. Ja, Harry van der Molen. Ik zie eerst geen rol voor de SP in een coalitie. Maar we zijn altijd een constructieve partij geweest natuurlijk. Ja. Maar je moet je afvragen, wat wil je zelf ook? Hè? En misschien moet je gewoon zelf zeggen van... Nee, het is prima dat je weer 4 jaar in die oppositie gaat zitten Is dat eigenlijk wat je hem het liefste wil? Wat Joe het liefste wil? Gewoon eerst maar eens even 4 jaar hier in de Leiden opbouwen? Dat hoeft niet in de looten te zijn. Hè? Dat kan je ook in de frontlinie gaan staan om oppositie te voeren. Ik denk dat dat niet verkeerd zou zijn. Maar hoe dreig is het voor jou? Als je deputaire west hebt, dan zit je aan de knoppen. En dan moet je nou een oren zien die het aan jouw knoppen zit. Hans Konst, Janne Wietske de Vries van de Partij van de Arbeid, moest ik een keer weer rond van deputaire naar stedenlid. Dat wordt net lang, of toen in ze uit te steden. Je hoort het wel 4 jaar vol? Kijk, de Status is het hoogste orgaan van Friesland. Hè? Dat klopt. Dus die maken beleid en die controleren het college. Dus je moet er ook niet minderwaardig over doen. Dat is gewoon een heel belangrijk politiek orgaan wat we hebben. En als je daar goed voor inzet en dat goed doet, nou, dan kan je heel goed een hele belangrijke rol vervullen in de politiek. Dus die 4 jaar hier blauw, joh? Nog even die vraag herhalen. Ja, kijk, als ik niet verhuis naar een ander land of zo en ik woon nog gewoon in Friesland, dan ga ik dat gewoon daar 4 jaar lang zitten. Oké, nou, Brok die trunde derop om Vliedenwieken bij de installatie van de Nijsteertleden. Ik van Michiel Schrier. Lid wie even zien naar hoe Gerco van Beek, uw cartoonist, naar deze materie show net. Ja. Ja, je was in SP in elk geval vastzitten. Maar dit hebben we niet gedaan, hè? Nee, maar wel vastzitten uit de handen van de Forum voor Democratie houden, dankzij de SP. Ja. Goed, Michiel Schier, leader van de SP hier in Friesland. Hier dank voor je komst naar het politbureau. We hopen dat je beschikbaar blijft voor dit programma. Helemaal goed. Ons af hier het politbureau. Bedankt voor het zien en graag ontnaaien weekend.